Vanmorgen praat we geloof. Wijst hier beproevings. Zo, geloof. Vanmorgen één woord. Geloof is een vaste vertrouwen in de Heer. Beproeving is iets wat je dier gaan. Dier maakt in die leven. Zo, vanmorgen, ik wil morgen een beetje research doen. Ik zoek naar kerkte, wat voor mij nou. Nou, voor mij kan dus, kijk, die persoon is nou, die is ik man. Ja. Nou, ik zoek kijken naar, ik zie nou voor zo. Nou zie ik voor Petrus. Petrus, hij is baie stout geweest in zijn kinderjaren. En hij laat met baie danken aan zijn mond houden. Hij kan niet zijn mond houden. En dat is een strijd. Hij bekleedt ze man. Hij bekleedt. Vanaf. Hij was maar ik kan, Parijs is maar ik zie alweer. Allemaal net ik kan wel klein geweest geworden. Ik was van het 4 geweest geworden. Ik loop op die school, ja, maar ik ga nooit, dus ik kom niet om maar gaat het jou is. Kijk, ik heb mijn broer gehad, en mijn broer is in die oudere stad geweest als mij nou. Dan kan je zeggen, gedreven in zijn klas. Dan kan hij van mij bullying moest nou. Ik heb het al los bedacht. Ik heb het al uitgezocht. En dan word ik bang geworden en één keer die ik uit de klas gegaan. En toen ik mijn monitor geweest. In de klas en die naam opgeschreven. Alleen van mij nou. Toen zie ik, ik ga je zien maar, los van mij. Ik was die appel, die kan je die? Maar ze oogappel geweest, ja, maar was baie keer mij bij die school geweest, als bij die andere kennis. Ik had zo met die lijntjestic met die poten op flexie in zijn oren. Ik ken iemand hier in die klas geweest, in de spotten, misschien die lijntjes, die kleiner is, allemaal geweest in die klas, en de spotten dan ook. Dan kom ik ook voor, en we zeggen van mij, ik slaap die ook op. Ik zal niet bloeien, als ik het wat ik denk. Oké. Nieuwe mens nou, nieuwe mens. Oké, ik wil Petrus, ik heb Petrus omdat ik met hem kan identificeren. Hij was niet volmaakt, hij heeft gestrijd, getwijfeld en zelfs gevallen, maar God heeft hem steeds gebruikt. Hij wijst mij dat ik niet perfect hoef te wees niet, onbreekbaar te wees niet. Jij hoeft niet perfect te wees. Petrus heeft gegroeid, hij heeft volhard in zijn geloof. Hij heeft met tijd sterker geworden. Zoals goud wat door 4 gecijferd wordt, dat geeft mij moed. Vanmorgen Teowie volmaakt te lezen. Hij gebruikt je nog altijd die dag toe. Staan in die voorkamer en ik over met Alexander. Jalix, brother Jalix, kijk je wat je wil eten. Voor mij één zo'n dag vat. Kom aan van mij. Maar ik vraag altijd voor die. Jere gebruik mij. Kom zal ik er nou achter die muur gaan zitten. Zij willen gebruikt worden zo automatisch. Ik is bereid vanmorgen om iets te doen voor de Heer. Alles is klein vanmorgen. 1 Petrus 1 vers 6 vers 7. Jullie hoeft niet misschien, jullie moest misschien voor een kort tijdje lijden onder allerhande beproeving. Hierdie beproeving dient daartoe dat jullie geloof op die proef gesteld wordt. En dit zal leiden tot lof, heerlijkheid en eer wanneer Jezus geopenbaar wordt vanmorgen. Zo zoals we vanmorgen, ons is een kort tijdje op je aarde gezet, we weten van vanmorgen. En vanmorgen, de eerste zoon dat ik heb, is de baby voor ons gevraagd, wat kan je maken met je geleende asem? En zij zit direct aan mij toegevoerd. Want
ogen is ik gelegen en ik wil opgestaan. Verstaan het niet. En die lichaam is moe. Petrus heeft hierdie woorde uit ondervinding geskryf. Hy het geweet wat dit beteken om getoets te word, om te val en om weer op te staan. Sy lewe wys vir ons, God gebruik nie volmaakte mense nie. Hy gebruik mense wie geloof, wie se geloof geproef is. Vanmorgen, so hy vat die inag in, hy vat die wat al weet, dan nog gekom het al. So vanmorgen, ik kan ook niet zeggen, ik was op een zoetslinkje geweest. Zo, ik heb 3 punten voor ochtend, 4 punten. Dat is baie, ja. Ik kan niet baie praten. Maar ja, één ding wat ik gewoon ga horen is je mondeling in de klas. Ik ga schrijf mijn mondeling en dan geef ik bij die manier, afhankelijk van deze periode. Ik ga wis. Vanmorgen, ik zat in een positie waar ze niet wel visie. Paard gezegd, kom uit tijd. Come on, brother. Gemakkelijke spijt. Kom maar gemakkelijk aan. Ja, ik kan zo nog een keer maar ja, sommige keer doen ze die welkoming ook. We staan ook bij je voor, somebody vorige dag. Oké, vanmorgen moet ik ook wel een keer vasten. Ja, mijn zoon was die tweede zondag geweest. Eerste zondag geweest. Maar kijk, we moeten die laatste zondag. Maar ik was super prepared geweest, maar ik wil pasen, maar ik zei wel het doen, zo te maken. Ik ga voor jou een kans geven. Eerste punt, geloof beproef dier gehoorzaamheid. Jacobus 2 vers 17 tot 18, net zo is dit met die geloof. Als dit niet tot daden oorgaan, is dit uit dood. Ik zal jou met geloof toon uit daden. Petrus heeft de gebrek gehad. Hij was impulsief, emotioneel en soms bang. Hij heeft Jezus 3 keer verloren. Maar toen Jezus hem herstel heeft Petrus niet in schaamte weggekrijgt. Hij heeft die roeping gehoorzaam opgestaan en met vrijmoedigheid gepreekt. Sy dade het bewys sy geloof was werkelijk. Toen we morgen opgestaan, vrijmoedigheid. En ik het wel gedoen. Ik heb het gevraagd per jaar voor en ik gevraagd. Je wil ook niet zitten, je wil ook iets doen. Eerst heeft hij me gevraagd, wat is het? Ja, kom ik doen. Ik ben bereid. Nou, niet die bereidheid van morgen zal hij jou gebruiken. Zo de les van morgen, de eerste punt is gehoorzaamheid. Nou, mislukking is een van die sterkste tekens van ware geloof. Toen je gehoorzaam is vanmorgen, als je een teken van geloof ook. Toen je gehoorzaamheid en bereidheid vanmorgen, zal voor je brengen waar je is. Geloof, tweede punt, geloof bewijst door liefde en gerechtigheid. 1 Johannes 3 vers 10. Elkeen wat niet doen wat recht is niet een kind van God niet. En zo ook iemand wat niet zijn broer en zuster lief heeft niet. Petrus heeft niet altijd alles recht gehad niet. Hij heeft met andere disciples gestrijd, insluitend Matthias, die tollenaar, Johannes en Jacob, over wie de belangrijkste was. Lucas 22 vers 24, daar was trots, vergelijkings en competitie. Hoeveel keer is er een competitie met iemand? Zij willen jouw line vallen. Hij wil ook hier achter wisten, maar voor wist. Om een keer bedoel maar voor te wisten. Maar die laatste zal eerste wisten. Die eerste zal laatste wisten worden.
Maar nadat hij saam met Jesus gewandeld heeft in herstel is, heeft Petrus veranderd. Hij heeft later de kerk geleerd en dieper lief gehad. Heilig te leven en nederig te dien. Hij heeft niet net gerechtigheid gepreekt nie. Hij heeft het geleefd. So die lees daaruit ware geloof verander ons verhouding. Liefde is recht leven. Liefde en recht leven is niet optioneel nie. Dit is die bewijs van verandering de hart. Die derde stukje daar geloof bewijs hier hart volharding. Kan ik nou niet zeggen, Hebrews, ik zeg het in Engels nou. Hebrews 10 vers, Hebreeën 10 vers 36 tot 37. Wat jullie nodig heeft is volharding, zodat jullie wanneer jullie die wil van God gedoen heeft, kan ontvangen wat hij beloofd heeft. Petrus heeft getronk in verdrukking gedier. Hij heeft niet die roeping hij heeft niet van die roeping weggestapt. Hij heeft aanhou preek, aanhou lei, zelfs toe alles in hem gedraaid is. Toen hij niet tronk was, hij geprys. Hij heeft niet gaan zitten en voor onszelf wel jammer. Hij heeft opgestaan en nog altijd geprys vanmorgen. Dus lees uit derde en het is ware geloof via ware geloof via niet op niet. Dat voor haar maakt niet zaak wat die beproeving is niet. Voor haar dan bewijs jou die geloof is erg. Zo vanmorgen, ik kan ook, zoals met sowieso in die school heb gelopen. Maar vanmorgen, ik heb aan de school ook tot ik me klaargemaakt heb. Waar die school ga je allemaal voor in het bereis. Maar ik heb voor haar. Kijk, ik zie nou Michelle. Ik heb nou, vanuit ik nou mijn langste week ga dus 8 jaar. Daar heb ik het heel moeten. Ik heb vanuit week had ik 4 maanden contract, 3 maanden contract, 6 maanden contract. In die dankzij nou ik voor een matriculant in dit toilet schoongemaakt. Vloeren gemokt. En ik had opgegeven en gezegd, wat die dank doen niet. Maar mijn dank van mij is, hij was zelf niet de papa baby toe geweest. En ik heb voor haar, van mijn ma en pa, heeft mij zo groot gemaakt. En gezegd, ik mijn oor maak mijn ma en pa bekeer. Alles wat ik geleerd heb, is op je pad. Hij heeft mij 2 jaar gegeven, of 5 jaar gegeven, wat die wil doen niet bij het niet. En ik heb voor mezelf street groot gemaakt. Streetwise, ja. Streetwise. Ja, maar die voor haar dan, in mijn beproeving van horen. Ik heb nog altijd voor haar. Ik heb dan weer van horen. Ik heb iets opgedoen. Ik heb een scheister drijven. Yes, dank je. Ik moet niet die kaart drijven. Kom. De vierde punt is geloof. Geloof bewijst weer vrucht. Galatiërs 5 vers 22 vers 23 maakt die vrucht van die geest is liefde, vreugde, geduld, vriendelijkheid, goedhartigheid, getrouwheid, nederigheid, zelfbeheersing. Petrus zijn leven na Pinkster heeft die vrucht van die geest bewijst. Hij heeft gegroeid, hij heeft geduldig, getrouw en zachtmoedigheid geworden. Die
kudde ieder van sy kudde, sy vrug het harder gepraat as sy verlede. Die les daaruit is ware geloof dra vrug wat God se gees in ons weerspieël. As ons lewens aan Christus verbind is, sal sy vrug in ons groei. Insluitend, soos ek sê, jou beproewing is nie te vergeefs nie. God is besig om jou geloof saam goud te suiwer. Soos Petrus mag jy 'n gebrekkig wees, maar as jy is steeds geroep, laat jou gehoorsaamheid, liefde, volharding en vrug harder praat as jou fout. Geloof wat beproef is, sal altyd blink onder druk. Amen. Amen. Dankie, Here. Dankie, Here.